Hessel Wiegman van Schiel krijgt op internet een soort type. Er is zelfs een petitie opstarten voor de zeehoenenredder. Die is Sjoerd al zo'n 100.000 keer tekenen. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit die heeft verleden week een inval bij Wiegman. En hij doet zien zeehoenen voort. Wiegman zou de zeehoen illegaal opvangen hebben. Hij weigert het zieke zeehoen naar Pieterburen te brengen, omdat hij vindt dat de beesten daar net goed behandeld worden. We gaan met Hessel Wiegman naar het strand en het wordt net lang voordat we de eerste zeehoen joggen. Dit is een jonge grijze. Deze hoeft niet mee. Deze moet zijn eigen kans grijpen. Even later Waringen. Wat markeert hem? Nou, een longwormpatiënt. Want je ziet wel aan zijn ademhaling wat er los is. Hij redt hem zelfs aan net, hè? Nee. Hij kan niet goed duiken. Hij komt daar alweer aan wal. Ik denk dat hij de zak wel ligt. Dan klimt hij er weer uit en dan gaat hij weer liggen. Maar mooi nemen en verzwarg je mooi Wiegman net. Dit doet zeer. Ja, hè? Ja. Sneu was een beetje. Zo ga je het er niet met dieren dan. Als deze 1 of 2 keer een wormenkuur krijgt, is hij klaar. Ja. En Zo makkelijk kan het. Nee, makkelijker is het. En om wat regeltjes, ja, moet hij nou eigenlijk gewoon zichzelf redden. Ja, de regeltjes, hè. Zuur of niet? Heel zuur. Heel triest. En dat vinden meer mensen. De speciale opzette Facebook-site had meer dan 3000 likes en de petitie is in een paar dagen tijd al 100.000 keer tekenen. Eilanders, lik als muzikant Hessel van der Kooi, stiepje Wiegman. Ik ken niemand, ik ben hem nog niet tegengekomen, die niet woest is. Gewoon woest. Dat hem wordt aangedaan. Want het is echt, ja, dat zeg ik. Ik ben eigenlijk helemaal dol. Wat moet er gebeuren? We moeten met z'n allen opstaan en zorgen dat er geld genoeg komt. Crowdfunding. En dan dat hij hier zijn eigen toko op kan zetten. Ja. En, zijn eigen, en het is ook eigenlijk veel makkelijker, want het is dichtbij.